En toen heb ik die auto gewoon echt vol in een paaltje geparkeerd. En toen ben ik uitgestapt en ben naar huis gelopen zonder naar de auto te kijken. Hey, hallo! Goedemorgen! Het is vandaag donderdag! En het is alweer bijna 9:30. Ik heb echt uit mogen slapen. Bart heeft Yoda vandaag naar school gebracht. En ik had alles helemaal klaargezet, dus... ik hoefde er gewoon echt even een keertje niet uit. En dat had ik echt even nodig, want wauw, ik was de afgelopen dagen echt super druk en super moe. Dus, nu kan ik er weer vol tegenaan. Ik ga nu dan toch echt wat dingen afmaken op de computer. Dus ik hoop dat ik er een beetje een boeiende vlog van kan maken vandaag. Maar dat zien we wel weer, er zullen wel weer wat grappige dingen voorbij komen. Echt een dagplanning kan ik dus nog niet echt geven, want ik moet gewoon heel veel administratie... mailtjes beantwoorden doen. Dus, maar dat ga ik wel zo snel mogelijk doen. Zodat ik daarna misschien nog tijd over heb voor andere dingen. Nou, ik was dus vanochtend niet echt heel actief begonnen met vloggen. Want, ik mocht halleluja eindelijk een keertje uitslapen van Bart. Want die had Yola naar school gebracht. En toen had hij ook nog een shakey voor mij gemaakt. Dus ik hoefde niet eens meteen uit bed. Dus mijn vlog was een beetje zo van, ja, waar ga ik het over hebben vandaag? Ik heb voor de rest de hele dag alleen maar achter de computer zitten editen en zo. En het is nu... 4:05. Ik ben nu video's aan het opnemen. Ik moet nog een soort intro voorbeeldfilmpje maken voor een ander kanaal waar ik mee bezig ben. Dus dat ga ik nu ook allemaal even doen. Maar ik dacht wat ook wel eens leuk is voor jullie, aangezien de vlog van vandaag niet zo boeiend is. Ik ga eens een keer wat meer over mezelf vertellen. En dat doe ik met de Mijn Eerste Keer tag. Die kennen jullie misschien wel. Ik heb hem in ieder geval een aantal keren voorbij zien komen in YouTubers of vloggers hun filmpjes. En dan zeggen ze dus van alles over hun eerste dit of hun eerste dat. Dus let's get started. Even lekker onderuit zitten. Oké, mijn eerste woord. Geen idee, eigenlijk niet. Ik heb ook niet echt een boekje of zo waar mijn moeder allemaal dingen in heeft geschreven volgens mij over mezelf. Dus zou ik aan mijn moeder moeten vragen wat mijn eerste woordje is. Maar ik denk gewoon mama of zo, zoals elk kindje. Eerste beste vriendin. Mijn eerste beste vriendin die kwam uit Baren, waar ik ook de eerste 8 jaar van mijn leven heb gewoond. En dat was de dochter van de beste vriendin van mijn moeder. Dus uiteraard werd dat ook mijn beste vriendinnetje. En zij was altijd heel erg jongensachtig. Ze wilde altijd computerspelletjes spelen. En ik was echt heel erg meisjesachtig. Dus ik vond dat heel erg stom altijd dat ze dat wilde. Maar toch gingen we heel erg veel met elkaar om. Ze maakte me ook altijd heel erg bang als ik bij haar bleef slapen. Dan vertelde ze over een heks die daar dan was. En ik geloofde dat allemaal. Want ik had echt een hel van een nacht had ik door haar soms. Maar het was een heerlijk, geweldig, leuk kind. Ik heb echt heel veel leuke herinneringen aan haar. En inmiddels is zij een hem geworden. Dus ze heeft er helemaal voor gekozen om man te worden. En dat vind ik wel heel speciaal. En ik vind het ook wel heel erg grappig om daaraan terug te denken dat het eigenlijk altijd al duidelijk was. Dat ze gewoon hartstikke jongensachtig was. En dat dat dus gewoon echt in iemand zit. En dat je daar dus echt niet iets aan kunt doen. Dat gaat gewoon, dat is gewoon, ja, je hormonen. Dat gaat gewoon vanzelf. Heel apart. Maar ik hoop ook echt een keer dat ik hem weer eens ga zien. Ik heb hem heel lang niet gezien. Ik vind dat wel een beetje moeilijk hoe ik dat dan, ja, hoe wil hij dat ik dat benader? Dat ik echt gewoon voortaan... Dan maar gewoon hij zeg of zo. Ik denk het wel, toch? Ja. Mijn eerste huisdier. Oh, dat was Spakkie. Dat was mijn hondje vroeger. Nou ja, mijn moeders hondje. Dat was een leuke, zwart, klein, grappig hondje. Maar ik weet er niet heel veel meer van af. Want ik was wel heel erg jong. Toen ging die ook weer weg. En daarna had ik altijd muizen. Mijn eerste angst. Ja, dat was denk ik toch wel door die vriendin die dan over heksen of zo ging praten. Dat ik toch wel bang was dat er iemand binnenkwam of zo. Denk het. Ik ben nooit bang geweest voor tandartsen of dingen. Ik heb eigenlijk altijd heel erg makkelijk daarover gedacht. En komt denk ik ook wel een beetje door je opvoeding. Ik ben zelf tandartsassistent geweest. En ik weet dat heel veel kinderen gewoon angsten overnemen van hun ouders. En dat ze daardoor bijvoorbeeld naar de tandarts gaan. Als hun ouders dat eng vinden, dan vinden ze dat automatisch zelf ook heel eng. Eerste mentor. Ja, daar kan ik echt geen naam meer... Nee, kan ik echt niet meer zo bij naam noemen. Stom eigenlijk. Het was wel... Ik zie haar wel nog voor me. Het was echt een wat ouder vrouwtje. Super schattig. Maar de naam...
Nee, ik kan niet meer opkomen. Ik zat op het IFCO, waar dus middelbare school krijg ik pas een mentor. En dat is individueel voortgezet kunstzinnig onderwijs. Dus was ook een beetje een kunstzinnig vrouwtje. Dat was wel heel leuk. Eerste auto. Mijn eerste auto was een Nissan Micra. En die heb ik heel snel gesloopt, want ik woonde in de stad in Amsterdam. En, en ik kwam terug van een dansopdracht. Dus ik kwam midden in de nacht kwam ik terug. En toen heb ik die auto gewoon echt vol in een paaltje geparkeerd. En toen ben ik uitgestapt en ik was zo moe. Echt zo moe. Ik ben uitgestapt en ben naar huis gelopen zonder naar de auto te kijken. En toen zei ik tegen mijn vriend, volgens mij moet ik morgenochtend even bij de auto gaan kijken. Eerste mobiel. Wauw. Wat was mijn eerste mobiel zeg? Volgens mij had ik... Ja, ik weet wel dat ik op een gegeven moment... Ik weet niet of dat de eerste was. Misschien wel. En zo'n Ericsson. Ericsson. En die kon klappen. Hoe heette die ook alweer? En je kon hem uitklappen. Hij was zo cool. Hij was echt zo cool. Ik heb hem uiteindelijk aan mijn vader gegeven. En die heeft hem toen echt binnen no time weer kwijtgemaakt. Daar was ik heel boos om. Eerste date. Mijn allereerste date. Ja, met mijn ex heb ik een relatie gehad van 12 jaar. Dus heel lang. En ik geloof dat wij elkaar gewoon... Ja, we hebben elkaar in een kroeg leren kennen. En ik geloof dat we toen heel snel een eerste date hadden in een soort buurthuis of zo. Dus echt verder nooit echt een date gedaan. Eerste vriendje, ja, dat was mijn ex. Daar heb ik 12 jaar mee een relatie gehad waarbij ik ook getrouwd geweest. Eerste liefde, ook mijn ex. Eerste YouTube video, dat is super leuk. Ik had een, voor mijn stage had ik een opdracht en ik moest een voedingsseminar geven. En dat vond ik zo eng, want ik moest gewoon echt in mijn eentje over voeding gaan praten voor ongeveer 30 mensen. Ik vond het echt super eng. En het onderwerp was boodschappen doen. Dus ik dacht, laat ik gewoon een soort video maken dat ik de supermarkt inga. En dan neem ik die mensen mee de supermarkt in. En dan laat ik zien wat ik allemaal echt slecht vind en wat ik nooit koop. En de achterkant van etiketten natuurlijk. Dus ik heb dat gevlogd. Dus ik liep gewoon met mijn camera zo door de supermarkt. Ik heb wat dingen gefilmd. Ik heb er in een appje heb ik er een filmpje van gemaakt. En dat was uiteindelijk heel erg in de smaak gevallen tijdens de voedingsseminar. Mensen zeiden, wat een leuk filmpje. En toen dacht ik, weet je wat, ik ga hem gewoon op YouTube zetten. Eerste grote uitgave. Ja, wat is een grote uitgave? Ik denk mijn auto. Mijn eerste echte eigen auto was een Opel Astra. Eerste baantje. Ik werkte in een schoenenwinkel. Dat was volgens mij mijn allereerste baantje. Schoenenwinkel. Schoenen. Speciaal zaak Kees Tak op de Bilderdijkstraat in Amsterdam. En dan had ik van die, ja, dat zijn allemaal van die speciaal schoenen. En je moest dan zelf ook die schoenen aan als je in die winkel woont. En dat waren hele dure schoenen. Maar de deal was, als je dus langer dan een half jaar daar bleef werken, dan hoefde je die schoenen niet terug te betalen. Maar die schoenen waren veel te duur voor mij om überhaupt terug te betalen. Dus ik weet nog dat ik na een paar maanden echt heel graag ontslag wilde nemen. Maar dat heb ik toen uitgesteld, omdat die schoenen zo duur waren. Dus ik heb er toen precies een half jaar gewerkt en toen heb ik meteen ontslag genomen. Dus dan hoefde ik die dure schoenen niet terug te betalen. Slaat ook eigenlijk nergens op, want je moet die schoenen aan omdat je daar werkt. En vervolgens moet je ze terugbetalen als je eerder weggaat. Stom joh. Eerste keer het land uit. Nou, dat zal wel gewoon als baby zijn geweest. Mijn moeder die ging altijd heel erg vaak naar Portugal. Ik zou niet eens weten wanneer ik voor het eerst in Portugal was. Maar het zal wel heel vroeg zo al zijn geweest. Nou, dit waren mijn allereerste keer tech antwoorden. Wat ik leuk zou vinden om jullie ook te leren kennen, is als jij nou een van deze eerste keer vragen ook eventjes beantwoordt. Hieronder in de reactie. Nou, dat vind ik super leuk. En dan ga ik nu weer verder met de andere video's die ik eigenlijk aan het opnemen ben. Doei! Nou, ik heb dus net een stukje van het filmpje opgenomen die ik wilde maken voor vandaag. Maar ik vond het een beetje een moeilijk onderwerp, dus ik vind het wel moeilijk om daarover te gaan starten. Maar ja, ik zie wel wat ik ervan kan maken, weet je. Het hoeft ook niet super lang te zijn of zo. Ik ben wel heel erg benieuwd wat het gaat worden. Nou, onderweg gezond zijn is dus ook steeds makkelijker, want ik vind dat wel super handig, omdat ik niet altijd thuis werk. Hier hoef je dus alleen maar water bij te doen. En het is super gezond, weet het? Root Health. Ik heb er ook nog wat blauwe bessen bij gedaan. Maar het is super goed te doen. En deze, die moet ik nog even proberen, maar die ziet er zo lekker uit. Oh ja, we eindigen donderdag met een ratje. We eten vandaag Peter Raps. Oké, ik ga naar yoga. En volgende week komt in de bioscoop de Guardians of the Galaxy 2. Nummer 1
was echt zo grappig. Dit is echt mijn lievelingsfilm van alle stomme Marvel films die er zijn. Deze is wel leuk. Deze is echt heel leuk. Ik hoop zo dat 2 ook leuk is, maar het zal wel. Want die ene acteur zit erin. Meiden, ik zal hem even laten zien. Ik ga hem even opzoeken. Heb ik nog tijd? Ja, ik hoef pas over 5 minuten op yoga te zijn, dus ik kan hem nog wel even opzoeken. Ik ben toch veel leuker. Guardians. Of de Galaxy. Ik ben toch veel leuker en totaal niet jaloers. Waar is hij? Waar is hij? Waar is hij? Hier is hij! Dit is echt de allerknapste acteur. Oh my god! Oh my god, hij is zo leuk! Star-Lord! Gaylord! Wanneer komt hij, schat? Donderdag. Volgende week? Gaylord. Maar we kunnen pas, die week daarna kunnen we pas dan. Hoezo? Omdat Jola vakantie heeft en thuis is. Donderdag toch niet? Ja. Oh, wacht even dan. Hun is het Koningsdag. Nou, anders sowieso niet, lijkt me. Nee, maar de dag daarna wel. Dames en heren, ik zal jullie vertellen in de vlog na de dag van Koningsdag, dus die vrijdag, hoe Guardians of the Galaxy was. Doei!